25 jaar zitten ze in het vak dit jaar. Tij en Marij vieren dat morgen en zaterdag in de Haandert in Tegelen. Tijdens het zilveren jubileum wordt ook een speciale cd gepresenteerd. Hé, wat is dit, man? Waanzinnig. Ja, dat is mooi, maar Geweldig. Theo Steurme en Marijke Verhaag, oftewel Tij en Marij, zitten dus 25 jaar in het vak. In die kwart eeuw brachten ze 9 albums uit, stonden ze 14 keer op rij in de finale van het LVK en wisten ze het muziekevenement 1 keer te winnen in 1993. Dit weekend komen alle herinneringen voorbij in de Haandert. Hij is begonnen in deze zaal. Ja, hij zeker op een paar meter hier vanaf. In 86, oktober 86. Een jaar dat was 24 jaar dus nu in is gegaan. Is begonnen met een eerste plaats in de Tegelse liedjes over. Tij en Marij horen bij de inboedel van de Limburgstalige muziek. 25 jaar geleden begonnen dus. De oudste beelden in het archief van Omroep Venlo dateren uit 1989. Tij en Marij in actie in het centrum van Tegelen. De kop van ons tijd tussen twee oeren, twee kleine handel bij de twee knie. Het gekke is, ik vind het leuk en Marij ergert zich dan. Marij zegt, oh nee, hè. En ik denk nou, als ik de snor zie van vroeger, dan werd ik zo dat ik mij voor de gek gehouden. Maar ik vind het gewoon leuk, die oude beelden. Maar dat zal ook wel te maken hebben met het feit dat ik 8 jaar ouder ben als aaier ben. Pas op, voor alle tekenaren, aaier ben dan Marij. Tij haalde het al een beetje aan. Discussiepuntje in het 25-jarige bestaan was nog wel eens de keuze die moest worden gemaakt tussen het zingen in het Tegels of het Venlo's dialect. We hebben dat wel eens moeten verantwoorden voor mensen, joh, omdat we door min of meer op aangevallen worden. Maar ja goed, we hebben altijd gezegd, we zingen in het dialect wat de schrijver gemaakt heeft. En dat zijn voornamelijk Venlose mensen. Dus als het een Tegelse tekstschrijver is geweest, en dat is echt wel veel gekomen bij Piet en Suzanne van Brebi, Peter van der Akker. Dan zongen we in de Tegels, maar waar het iemand doet Venlo of Blierik, dan zongen we in dat dialect. Door de jaren heen veranderde er veel. De clips werden professioneler en van het bekendste nummer Het Veldboeket werd zelfs een nieuwe clip opgenomen. Dat nummer groeide door de jaren heen uit tot een evergreen. Als de dag weer eens versleten is, als ik door u verdrietig is, dan kijk eens nog het veldboeket van mij. Die klapmuziek, de kleuren. Maar we hebben uiteraard meer gedaan. En soms is het wel eens jammer dat die liedjes de kans niet krijgen, omdat het veldboeket altijd maar te huren gebracht wordt. Van de andere kant kan ze verschrikkelijk groot zien op zo'n nummer. Want niet iedere artiest in Limburg maakt mij dat een van zijn liedjes zo'n bestseller wordt als het veldboeket. En tijdens het feestweekend zal het Veldboeket ongetwijfeld ook voorbij komen. Mocht u zaterdag nog naar het jubileumfeest willen, dat kan, er zijn nog kaartjes beschikbaar.